Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Ook deze week heb ik weer een bierstijl uitgekozen en dat is de Session IPA. Ja, sommigen zullen zich afvragen, Session IPA, wat is dat dan nou weer? Nou, het is vrij eenvoudig. Een Session IPA is eigenlijk gewoon een normale Indian Pale Ale, normaal. Maar we hebben dan wel de hopkick, we hebben wel die fruitige aroma's, maar minder alcohol. Dat is een Session IPA. We gaan beginnen. Ja, die Session IPA's die we vandaag gaan proeven, je zag ze net voorbij vliegen. We gaan beginnen met een Session IPA uit onze hoofdstad. Die is namelijk van brouwerij Het Ei. Je herkent misschien de struisvogel. Ik ga hem even op de zoom in. Daar gaat hij. Yes. De Calypso. Nou, ik ben heel benieuwd, want dit is de lichtste van vandaag, 4%. Die Session IPA's die zitten vaak ook tussen, nou pak een beet 3,5 en dan vaak onder het 5% alcoholpercentage. We gaan het openklikken. Nogmaals, heel vrolijk blikje. Dat belooft wat, toch? Ik ruik al direct van alles als die open gaat, dus dat is in ieder geval positief. Eens kijken wat hij doet qua kleur, qua koolzuur. Nou, kijk eens. Het is vrij licht van kleur. Dat is op zich niet zo heel verrassend. En wat ik wel mooi vind, ik ruik direct citrus van de afstand. Ja, heerlijk. Die citrushoppen, die ruik ik wel. Dus, we gaan direct door met proeven. Want dit is wel uitnodigend hoor. Ja, dit is wel een lekkere dorstslesser. Ik snap dat mensen dit heel prettig vinden, vooral met wat beter weer natuurlijk, wat warmer weer. Dorstlessend, toch dat lekker bittertje nog erin. Die citrushop, ja, die proef ik absoluut wel. Toch wel wat fruitige smaken eraan. Beetje tropisch. Nee, dit is absoluut niet verkeerd. Ja. We gaan door met nummer 2. Blikje van Kaapse Karel. Ja, en het wordt een beetje een strijd tussen Rotterdam en Amsterdam. Brouwerij Het Ei natuurlijk in Amsterdam. En dan deze komt uit Rotterdam. De Kaapse Karel. 4,5%. Waar is mijn glas? Hier is mijn glas. We gaan weer inschenken. Ik hoor direct dat deze wat rijker is in koolzuur. Oh, en mijn glas, daar wordt niet vrolijk van, hè, dat glas. Kijk dan, helemaal niet goed schoongemaakt. Nou, dan gaan we direct door met het ruiken. Ik ruik iets minder die citrus dan bij die van Het Ei. Hier ruik ik iets meer andere vruchten. Mango, ananas. We gaan proeven. Cheerios. Nou, deze gaat toch echt wel meer iets naar de fruitige kant. Ook best wel zoet moet ik zeggen. De bitterheid speelt eigenlijk geen rol, zoals ik het dan hier proef. Dus wel een heel dorstslessend karakter weer. Dat zul je denk ik bij ze allemaal wel aantreffen. Het is dan net even de vraag, wat vind je zelf lekkerder? Dat bittertje, dat hier iets meer in terugkomt dan bij deze. En deze heeft meer die fruittoetsen die wat iets meer overheersen. We gaan gewoon door lekker met nummer 3. Kijk, direct een groot blikje hè? Van Toeul. Ik hoop echt dat ik het goed uitspreek. Anders mag je me even in de comment even uitleggen van hoe spreek ik het dan wel uit. Een brouwerij Denemarken. Dus we hebben 2 Nederlanders en een Deen. Hier is mijn glas. Hop, hij gaat open. We schenken hem direct in. Kijk, die is nog een stukje lichter van kleur dan die andere. Een blikje eens even wegschuiven. Zie je? De camera kun je denk ik wel goed zien. We schuiven ze nog een stukje naar voren.
Die van Tuul, ik hoop echt dat ik het goed uitspreek. Die is nog een heel stuk lichter. Hij is wel qua alcoholpercentage het hoogste. Die zit op 4,7%, zo uit mijn hoofd. Even checken. Ja, 4,7%. Dus die is eigenlijk het zwaarste van ze alle vier. Het zijn allemaal geen zware jongens. Maar ja, dat is dus de Session IPA. Minder alcohol, maar wel rijk aan smaak. Nou, dat valt ook met deze maar even te bezien. Ik ben benieuwd. Cheers. Aroma's. Ja, heel veel tropische aroma's. Ook weer die mango, denk ik dat er... Ik ruik iets van mango. Verrekte mango. We gaan gewoon proeven, joh. Oh, heel smakelijk. Dit lijkt een beetje een kruising tussen die vorige twee. Dus ook hier proef ik weer wel iets meer die bitterheid. Maar ook gecombineerd met heel veel van die tropische smaken. Dus dat is lang niet verkeerd. Ruikt iets minder sterk dan die van het ei. Ja, hey, dit zijn 3 smakelijke biertjes. Ik denk dat ik er wel uit ben. Ik zie jou heel graag zo meteen bij de prijsuitreiking. Welkom terug bij de prijsuitreiking van deze Session strijd. Het goede nieuws is, ik heb weer 3 goede bieren geproefd. Daar was in feite niks mis mee. Geen één van die gaat door de gootsteen. Dus dat is in ieder geval al kudos aan de brouwers en de brouwerijen. Goed gedaan. Maar ik heb wel een top 3. Dat is ook niet zo gek. Op plek 3 gaat de Kaapse Karel. Dat was een lekker bier. Maar vooral als ik het dan vergelijk met die andere twee, vind ik de een had iets meer die bitterdere, die combi vond ik wel lekkerder. Die andere die had dat meer gebalanceerd. Dus puur gekeken naar die andere twee, vind ik deze de minste van de 3. Geen slecht bier, absoluut niet. Maar op plek nummer 2, de Calypso van Brouwerij het Ei. En op plek nummer 1, de Sipa van Tuul uit Denemarken. Dat is de winnaar van mij uit de test. Waarom? Ik vond dat deze de beste balans had tussen dat stukje bitterheid en die fruitige smaken. En ja, het alcoholpercentage is dan weer iets hoger. Dat is dan, ja, als je daar een beetje bewust naar kijkt, is dat misschien wat jammer. Maar desalniettemin, dit is voor mij de winnaar. Sipa van Tuul. Ik bedank jou voor het kijken. Ik hoop dat je het leuk vond. Laat even wat achter in de comments. Abonneer je op het kanaal. En dan zie ik jou heel graag volgende week. Ik wens je een heel fijn weekend. Doei doei!